Broeksterwaard wil graag het dorpsgevoel weer weerom. Daarom zal er in de aankomende maanden een soort werkverzet worden aan onder andere de Kavelwei. Het was natuurlijk super sober. Dat had je van heel 30 jaar geweest. Het was een lange, grote, trog in de wei. Zit geen vrije of jaar moen. Nou ja, en wie wil er een dorpsgevoel uitstraling uit halen. Nou ja, dat proberen we nu aan te benaderen. En ik denk dat dat heel goed slaagt. Het asfalt gaat eruit? Het asfalt gaat er wel uit, komt er wel op neven in. Alleen er komen op de zijkant ongeveer van die mooie klinkerstroken, zodat het een beetje versmaalde wijk is. Echt een oorgevoel bij die wei. Zijn van het asfalt, dat kunnen we nou ook wel pakken, dat loopt er al 24 jaar in. Dat houdt zich goed. Aan de andere kant er komt er heel veel verkeer deel. En ja, er komen nou wel wat verhorings in het dorp zelf. De snelheid gaat naar beneden, ik vanwege het veiligheidsaspect. En dat nemen we allemaal in de planvorming. Dat past eigenlijk, het sluit naadloos aan op het gebied om de centrale as heen. Dat wordt straks ook nog richting Valom wordt het nog ompakt. Ja, dat is een voortschrijdend inzicht om het samen te zeggen. En het dorp is gewoon hartstikke blij, want die winnen hier eigenlijk al een jaar of 4 of 5 moeten waanden om dit voor elkaar te krijgen. Ook omliggende stritten worden of binnen al aanpakt. En het dorpsplein, de Brink, dat herken je in Kwarten net meer waarom. Het was een soort industrieterreinachtig plein. Dus daar staan ik al je vraagt ween. En het koel ook al je het nodig gewoon uit, want er zit geen mooie meer aan. En dat wordt nu opdeeld in 2. We krijgen echt een parkeergedeelte. En we krijgen een gedeelte best met bankjes mooi zitten, met bloembakken. Een beetje meer van dat de mensen even meer het gevoel krijgen van je kan even uitrusten uit de fietsen binnen, wat ik maar. Dat is het doel eigenlijk van nou de Brink. De werkzaamheden zullen april tot hier al rondwezen.